Het loopt de spuigaten uit als het gaat om de bedragen die de provincie aan boeren moet betalen voor de schade veroorzaakt door ganzen. We komen van enkele honderdduizenden euro's en we zitten inmiddels al bijna op 2 miljoen euro voor de provincie Zeeland. Er zijn inmiddels provincies die zitten al dik in de 20 miljoen. Dat is echt veel en veel te veel. Straks het antwoord op hoe de provincie dit bedrag zo laag mogelijk wil houden. En verder in deze Zeeland nu. Omwonen de nieuwe kerncentrale in onzekerheid. En neem een wasknijper mee als je bij Erik langs gaat. Goedenavond. Er moet meer en vaker worden gejaagd op ganzen, reeën, damherten en ander wild. Dat wil BBB-gedeputeerde Wilfried Niele. Aanleiding zijn de stijgende schadevergoedingen die de provincie moet betalen aan boeren voor schade veroorzaakt door bijvoorbeeld ganzen. Boer en jager Livie Verschuren neemt gedeputeerde Wilfried Niele mee in Hoek op zijn boerderij. Met name ganzen richten daar op de velden veel schade aan. Kijk maar naar het graszaad dat ze hebben opgegeten. Ze eten heel het perceel zo kaal. Hier zie je het ook heel goed. De punten allemaal weg. Ja, dan heb je gewoon achterstand in de groei. Minder opbrengst, schade, minder hooi. En dat wordt allemaal niet vergoed. Niele wil daarom de jacht in Zeeland verruimen. Want de financiële schade door ganzen en ander wild loopt de spuigaten uit. We komen van enkele honderdduizenden euro's en we zitten inmiddels al bijna op 2 miljoen euro voor de provincie Zeeland. Er zijn inmiddels provincies die zitten al dik in de 20 miljoen. Dat is echt veel en veel te veel. Nu wil het geval dat hij zelf ook jager is in zijn vrije tijd. Maar dat heeft er niks mee te maken, zegt hij. Nee, heeft er helemaal niets mee te maken. Maar ik doe wel het jachtbedrijf met plezier. Maar het is zeker echt voor de schadebestrijding bij de boeren in het veld. Mijn vrouw is de jachtakte speciaal geweest te halen om mee te bestrijden. We moeten mensen inhuren voor de tekorten krijgen, houden. Het is dweilen met de kraan open. Vandaag is het hier in Hoek rustig op de velden en valt er weinig te jagen. Maar op momenten dat dat wel gebeurt, ligt dat gevoelig. De jacht ligt gevoelig, maar ja. Wat merkt u daarvan? Dat we weinig mogen en dat we toch regelmatig voorbijgangers toeterend voorbij zien komen. Dat ze ons bezig zien met onze... Dat u bezig bent met de jacht? Ja, en dan toeteren ze en dan durven ze de middelvinger wel eens naar boven steken. Ja, dat is niet prettig. Dat is niet prettig. Volgens gedeputeerde Niele is een intensievere jacht niet alleen bedoeld om financiële schade te beperken. Ook de veiligheid van de Zeeuwen is in het geding. Ja, we hebben hartstikke veel damherten in onze natuurgebieden. En die breken met gezette tijden uit en dat levert levensgevaarlijke situaties op. Ik wil het echt niet op mijn geweten hebben dat er een dodelijk ongeval gebeurt met een damhert of een ree. En we gaan naar het provinciehuis in Middelburg. Daar staat Ariane Lafort. Ja, Ariane, Niele vindt dus dat er meer moet worden gejaagd in Zeeland. Ja, die boodschap zal niet overal even enthousiast worden ontvangen. Nee, dat zal zeker niet, Martijn. Er ligt op dit moment al een voorstel om de jacht in ieder geval op ganzen, het grootste probleem, om die jacht te verruimen. En daar zijn al tientallen bezwaarschriften op binnengekomen. Volgens gedeputeerde Niele vliegen er op dit moment in Zeeland 10 keer zoveel ganzen rond als eigenlijk volgens hem ecologisch wenselijk is. Terwijl hij juist de opdracht heeft gekregen om het bedrag aan schadevergoedingen, om dat naar beneden te brengen. Dus hij zegt, ja jongens, wat gaan we doen? Hè? Of we gaan meer geld voor schade gaan we uitkeren, of we gaan meer jagen, of in het geval van die ganzen, we gaan meer ganzen vergassen. Maar ja, ook dat riep toch de afgelopen tijd veel emoties op in Zeeland. Er is ook maar 1 bedrijf in Nederland die dat kan doen. Dus ja, dat is misschien ook niet de oplossing. Ja, maar kunnen die ganzen en ander wild dan niet gewoon worden verjaagd? Nee, onderzoek wijst uit dat als je dat doet met ganzen en ander wild, ja, dat die beesten dan gewoon een paar percelen verderop bij de buurman gaan zitten en dat die dan daar de oogst opeten. Dus Niele zegt, ja, we gaan er niet aan ontkomen. We zullen meer moeten bejagen. Het zal een hot topic zijn de komende tijd hier op het provinciehuis. Ariane Lafort, dankjewel. Een bijzondere toevoeging aan de collectie van het Portaal van Vlaanderen in Terneuzen. In het haveninformatiecentrum is vanaf nu de schedel van een vinvis te bekijken. Ja, heel imposant. Ik vind dat heel mooi dat we dat hier in Terneuzen mogen showen. Het jonge dier werd ruim 3 jaar geleden aangetroffen in de Westluis in Terneuzen. De afgelopen tijd is de vinvis onderzocht en geprepareerd. En zo ligt zijn schedel nu in het Portaal van Vlaanderen, waar het ook een naam heeft gekregen. Hij heet Erik. Erik met CK. Vernoemd naar 2 personen die hun eigen hebben ingezet
om de schedel hier te krijgen. Wel onze burgemeester en Erik Martijn van de Nieuwe Sluis. Er is trouwens nog wel een waarschuwing voor bezoekers. Er zit een luchtje aan. Ja, hij ruikt. Het is geen vervelende geur, maar hij ruikt. Ja, niet iedereen vindt dat fijn, dus we proberen dat een beetje te neutraliseren. De schedel met het luchtje is nog minimaal een jaar te zien bij het Portaal van Vlaanderen. Het waterschap is druk bezig om het piepschuim op te ruimen aan de dijk bij de Oosterschelde, dat daar eind vorige week aanspoelde. Een ponton vol piepschuim sloeg om tegen de dijk bij Zierikzee en daarbij kwam veel piepschuim in de natuur terecht. Het waterschap probeert nu met een grote stofzuiger al het piepschuim op te zuigen. Van wie het ponton is en of de schade verhaald kan worden, is nog niet duidelijk. De hele week reikt de provincie complimenten uit aan instellingen en organisaties in Zeeland die volgens het provinciebestuur goed bezig zijn. En vandaag was het de beurt aan gedeputeerde Dick van de Velde, die Landschapsbeheer Zeeland in het zonnetje zette. Om precies te zijn, de 400 vrijwilligers daarvan. Die voor ons allemaal de wandelroutes, de fietsroutes, de ruitenroutes en de mountainbikeroutes voor ons onderhouden. Zodat velen van ons, maar ook van buiten Zeeland, kunnen genieten van al het moois in Zeeland. Ja, het is een enorme waardering. En zoals met name Rood zegt, voor die 400 vrijwilligers van SLZ. Maar die doen het in feite natuurlijk. En wat doe je dan precies? Controleren en in de gaten houden alles. Kijken wat er best, noem maar op, paaltjes geven. Ook morgen en overmorgen worden er nog Zeeuwse complimenten uitgedeeld. Voor zwembad Dolfijn in Nieuwerkerk is een crowdfundingsactie gestart om zo'n 3700 euro op te halen. Het zwembad heeft tweedehands zonnepanelen gekregen van de gemeente om de energiekosten te drukken. Maar het zwembad moet wel een deel van de installatiekosten terugbetalen. Wij hebben nu de tijd om het geld bij elkaar te harken, om het maar even oneerbiedig te zeggen. Maar ja, en dan hebben wij hopelijk in de tweede helft van dit jaar al profijt van als die zonnepanelen op het dak liggen. En in ieder geval volgend jaar moeten we de kosten er zeker weer uit hebben. Een van de betrokken partijen is de regiobank. Die helpt met het opzetten van de actie en de publiciteit. De bank vindt het belangrijk om het zo te doen en niet gewoon een cheque uit te schrijven. Omdat als de buurt het niet ondersteunt, het is heel gemakkelijk om een cheque uit te schrijven. Maar dat is niet de bedoeling. Het is de bedoeling dat we het met elkaar doen en niet alleen als bank. De zonnepanelen worden begin maart geplaatst. Ze weten nu zo'n 4 maanden dat ze mogelijk moeten wijken voor nieuwe kerncentrales. De mensen in de Paulinapolder bij Terneuzen. Hun toekomst daar is hoogst onzeker, maar daar gaat de een anders mee om dan de ander. De Maasvlaktes, Borselen, Eemshaven in Groningen en Terneuzen, of beter gezegd de Paulinapolder. Het Rijk onderzoekt momenteel welke locatie het meest geschikt is voor de nieuwe kerncentrales. En daar is dit er één van. Er wonen hier naar verluidt zo'n 50 à 60 mensen, waarbij dit nieuws ongetwijfeld effect heeft op het dagelijks leven. Maar op welke manier? Te beginnen bij de rozenkwekerij van Hans van Hagen. Hij is kort geleden naar de polder verhuisd en dit nieuws houdt hem bezig. Jazeker, natuurlijk maak ik me zorgen. Hans omschrijft waar bewoners van de Paulinapolder en omstreken momenteel mee zitten. Die hebben natuurlijk wel behoefte aan duidelijkheid. Van, ga je verbouwen? Ga ik dat nu doen of wacht ik even af tot die kogel door de kerk is? Dat zijn de dingen waar de mensen ook mee bezig zijn. Dat zijn hele basale dingen natuurlijk. Maar hoe anders is dat aan de andere kant van de polder waar net een jong gezin is komen wonen? Ze weten niet of ze hier wel kunnen blijven, al lijkt het ze niet te deren. Ik wil het gewoon afwachten wat de plannen zijn. Dat horen we dan even. En ja, dan kunnen we altijd nog verder bedenken en op inspelen. Misschien wordt u wel uitgekocht ook. Ja, wie weet. Je weet het niet wat de toekomst je brengt. Nee. Hans waarschuwt mensen die denken dat het wel losloopt. Ik vraag me af of iedereen zich de impact van alleen al de bouw en de gevolgen daarvan, of men dat zich beseft. Ik denk het niet. Bij wie het wel is doorgedrongen is akkerbouwer Frans, geboren in de polder. Ja, ik vind het verschrikkelijk. Het is echt... je ziet je eigen levenswerk teloor gaan. Sinds hij het nieuws hoorde, slaapt hij een stuk slechter. Ik heb wel de verschillende nachten dat ik kees extra omdraai. Ja. Dat is toch iets dat dagelijks in je gedachten speelt. Ja, ik heb er niet gauw last van, maar
Ja, ik vind het toch het drukt op je. Hij zit niet te wachten op een som geld voor zijn akkerbedrijf. Hij wil gewoon blijven. Frans voelt zich machteloos en heeft het gevoel dat zijn identiteit wordt aangetast. Zo gaan ze er graag met mensen om, zeker? Ik weet het ook niet. Ja, u lacht als een boer met kiespijn. Ja, zoiets. Ja. Het Rijk zou in 2025 een definitieve beslissing maken, maar weet niet zeker of dat haalbaar is. Het startte koud met lokaal ook gladheid, maar er was ook een zonnetje die gedurende de dag weer achter de bewolking verdween. Vanavond is er een kans op sneeuw. Oost-Zeeuws-Vlaanderen heeft daarvoor de beste papieren. In de rest van Zeeland zal het waarschijnlijk natte sneeuw zijn. Morgen klaart het in de middag soms op, maar er is nog steeds kans op een winterse bui. Dit alles bij maximaal 6 graden. En tot slot nog even dit, want de gemeente Terneuzen gaat onderzoeken of de gemeente Urk plagiaat heeft gepleegd. De Flevolandse gemeente heeft een nieuw logo gepresenteerd dat verdacht veel lijkt op het logo van Terneuzen. Boven het nieuwe logo van Urk en daaronder dat dus van de gemeente Terneuzen. Zoek de verschillen, zou ik zeggen. En dat is dus precies wat Terneuzen nu samen met de ontwerper van hun logo gaat doen. De gemeente verwacht overigens niet dat het tot een conflict zal gaan leiden. En zien het ook stiekem wel als een compliment dat het Terneuzense logo de Urker collega's heeft geïnspireerd. Meer hierover en vooral ook de reacties van de Urker bevolking bij ons online, in de app of op omroepzeeland.nl. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.